Ja, hier is weer een video en al helemaal in de Sinterklaasstemming zoals je ziet. En we gaan het hebben over de tweede reeks van de tarot. Dit keer het nalatenschap van het tarot der goden. Ik heb in dit geval twee pakjes. Dit is A, dit is B, dit is C. Ja, je ziet een I, maar ik had geen C, dus dit is C en dit is D. Dus het theedoosje is C en I Love Sint, dat is D. En hier ga ik de kaarten voor zetten. En dan gaan we beginnen met de eerste vraag. Het gaat om ieder 10 vragen. Dus deze video heeft 10 vragen en de andere video heeft ook 10 vragen. Dus welke van deze 4 kaarten geeft wedergeboorte aan? Is dat kaart A, kracht? Is dat kaart B, het wiel? Of het rad van fortuin? Is het kaart C, de zon? Of is het kaart D, de keizerin? Dus welke van deze 4 kaarten geeft wedergeboorte aan? En dan vraag 2, dat gaat over vruchtbaarheid. Welke van deze kaarten geeft vruchtbaarheid aan? Is dat de koningin van de staven? Geeft die vruchtbaarheid aan? Of is dat de koningin van de kelken? Geeft zij vruchtbaarheid aan? Of denk je nee, vruchtbaarheid heeft met liefde te maken, de geliefde. Dat is de kaart waar het om draait. Of is het toch de keizerin die vruchtbaarheid aangeeft? Dus welke van deze kaarten geeft aan vruchtbaarheid? Vraag 3. Welke kaart geeft aan vrouwen justitia? Is het pakje 1, de keizer? Is het pakje 2, de keizerin? Is het het theedoosje, gerechtigheid? Of is het de hoge priesteres? Dus welke kaart geeft aan vrouwen justitia? En dan vraag 4 alweer. Goed. Welke kaart geeft aan dat er een nieuwe relatie is? Dat je een nieuwe relatie hebt? Is dat A, de schildknaap van de kelken? Is dat B, de geliefde? Is het C, de kelkenaas? De aas van de kelken? Of is dat D, de ridder van de kelken? Dus welke kaart geeft aan dat je een nieuwe relatie hebt? Dan zijn we bij vraag 5 inmiddels alweer. En dat gaat erom, welke van deze kaarten geeft aan een moeilijke opdracht? Is het een strikvraag? Is het geen strikvraag? Ja, dat is even de vraag natuurlijk. Welke kaart geeft aan een opdracht? Een moeilijke opdracht. Niet zomaar een opdracht, nee, echt een moeilijke opdracht. Is dat zwaarder 3? Is dat zwaarder 5? Geeft die het aan? Is het zwaarder 9 of is het zwaarder 10? Dus welke kaart geeft dit aan? Ja, vraag 6. Welke kaart geeft aan dat je riskant gedrag ziet of riskant gedrag hebt? Of dat de ander riskant gedrag heeft? In ieder geval, het gaat over riskant gedrag. Welke kaart geeft dat aan? De hofkaarten. In dit geval alle schildknapen gebroedelijk naast elkaar, je ziet het. Maar welke kaart geeft aan dat je best wel riskant gedrag hebt of de ander? En vraag 7 gaat om autoritair. Ook weer de hofkaarten. Welke kaart geeft aan autoritair zijn? Dus de ridders, alle ridders die staan bij elkaar. Welke kaart geeft aan autoritair zijn? Ridder van de staven, geeft die het aan? Kaart A. Geeft kaart B het aan? De ridder van de bekers. Geeft kaart C het aan? De ridder van de zwaarden. Of geeft kaart D het aan? De ridder van de munten. Dus welke kaart geeft het aan? Vraag 8. Iemand die jouw mentor is. Welke kaart geeft aan dat iemand jouw mentor is? Is dat kaart A, de munten 6? Of is dat
kaart B, de munten 8. Die zou ook wel een mentor kunnen zijn. Of is dat kaart C, de magier, grote arcana. Nou ja, magier is ook hartstikke wijs. Wie weet is dat je mentor. Of is het toch de hoge priester? Dus welke kaart geeft dat aan? Ook van de grote arcana. Kaart nummer 5 is dat. Ja, vraag nummer 9. De koningen zie je hier, de hofkaarten. Alle koningen bij elkaar. Koning van de staven, koning van de bekers, de koning van de zwaarden en de koning van de munten. Nou, welke kaart geeft aan dat een koning van een van deze dominant is? Welke kaart geeft dat aan? Is het kaart A, kaart B, kaart C of kaart D? Vraag 10. Welke kaart geeft aan een geboorte? Is dat de schildknaap van de bekers of de ridder van de bekers? Antwoord B. Of is het antwoord C, de koning van de bekers? Of is het de koningin van de bekers? Dus welke kaart geeft aan een geboorte? Veel plezier met de antwoorden. Wat ik ook wil zeggen, dat is wel heel belangrijk. Er zit per video een strikvraag in. En dat weet je onder andere van die andere video's. Heel belangrijk om te zeggen dat als je niet weet dat het een strikvraag is, dus als jij niet hebt geweten dat het een strikvraag was, een van deze vragen, dan telt de vraag niet mee in je puntentelling. Nou, waarom is dat? Omdat als je dat niet weet, het is altijd als oplossing heeft het dat alle 4 kaarten goed zijn, dan zou je dus altijd alle antwoorden, zou je het dus altijd goed hebben. Maar het gaat er juist om dat je dus getriggerd raakt in, hey, is dit eventueel een strikvraag of niet? Dus vandaar dat ik dat zo zeg. Heel veel succes, heel veel plezier met deze Sinterklaas editie. Dan zijn we weer met het antwoord van alle vragen. Laten we gaan beginnen. Het antwoord van vraag 1 is, welke is het niet? Daar gaat het om. De keizerin, hoe lief ook, die is het niet. Dan is het best wel moeilijk, want ja, kracht, best wel hè. Het kan een wedergeboorte zijn, of de zon. Welke het in ieder geval niet is, dat is C, de zon. En houden we nog 2 over. Wiel. Het wiel betekent wedergeboorte. Dan zijn we hier weer met het antwoord van vraag 2, vruchtbaarheid. Welke van deze kaarten geeft dat aan? Is dat de koningin van staven, de koningin van de kelken, de geliefde of de keizerin? Ik zal zeggen welke het niet is. Dat is de koningin van de kelken. Deze is het niet. En ook de koningin van de staven is het niet. En dan kan ik me voorstellen dat je denkt, moeilijk. Ik zal het zeggen. Dus welke van deze 2 kaarten is het? Het is de keizerin, die is het. Vruchtbaarheid geeft ze aan. Dan zijn we hier weer bij het antwoord welke kaart vrouw Justitia aangeeft. Dat zal ik zeggen natuurlijk welke het niet aangeeft. Nou, de keizer, misschien dacht je het wel, want de keizer is best wel heftig. En in hoog aanzien, maar nee, die geeft het niet aan. Geen vrouw Justitia. Ook de keizerin, die geeft het niet aan. Vrouw Justitia, is dat gerechtigheid of is dat de hoge priesteres? Welke kaart geeft het aan? Welke kaart het aangeeft is vrouwen Justitia is gerechtigheid. Die kaart geeft het aan. Dus 3C. En geen strikvraag. Dan zijn we hier weer bij de uitslag. En dit is de strikvraag. Dus, mocht je dat niet geweten hebben, dan telt het antwoord helaas niet mee. Alle kaarten geven aan dat er een nieuwe relatie is. Maakt niet uit welke je trekt, alle kaarten geven dit aan.
Een moeilijke opdracht, dat is vraag 5. Het is geen strikvraag zoals je inmiddels wel weet, want de vorige vraag dat ging om een strikvraag, maar dit dus niet. Nou, welke kaart is het? Welke kaart is het in ieder geval niet? Nou, in ieder geval een moeilijk plaatje het ook is, deze kaart is het niet. Dit is ook best wel een heel heftig plaatje. Je zou denken een moeilijke opdracht. Nee, ook niet. Dan hebben we nog over zwaarde 3 of zwaarde 5. Dus A of B. Welke kaart is het? De kaart die het is, dat is de zwaarde 5. Dus antwoord B, dat is het goede antwoord op vraag 5. Het antwoord van vraag 6. Riskant gedrag. Alle schildknapen staan bij elkaar. Welke kaart is het in ieder geval niet? Dat is kaart B. Die is het niet. Dan is het die. Nou, C is het ook niet. Theedoosje, die is het ook niet. Dus is het de schildknaap van de munten of is het de schildknaap van de staven? Het is de schildknaap van de staven. Dus antwoord A, dus vraag 6, antwoord A, dat is deze. Vraag 7, de uitslag. Welke kaart geeft aan autoriteit? Ridder van de staven, kaart A, kaart B, ridder van de kelken, kaart C, ridder van de zwaarden of kaart D, de ridder van de munten. Die het niet aangeeft, dat is de ridder van de kelken. Welke het ook niet aangeeft, is de ridder van de staven. En welke het ook niet aangeeft, is de ridder van de munten. Blijft over de ridder van de zwaarden. Dus vraag 7 is antwoord C. Het antwoord van wie jouw mentor aangeeft, of wie in ieder geval een mentor voor je kan zijn of voor iemand anders. Welke kaart gaat het om? Nou, waar het in ieder geval niet om gaat, is de magier. Kaart C valt af. Welke kaart nog meer afvalt, is de hoge priester. Die valt ook af. En dan houden we nog 2 over, munten 6, of is dan toch die man van munten 8 jouw mentor? Het is A. Antwoord A is goed. Munten 6. Dat geeft aan een mentor. We zijn weer bij het antwoord van vraag 9. Welke koning geeft aan die dominant is? Nou, eigenlijk zijn er 2 kaarten best wel dominant. En mocht jij denken, oké, je hebt die andere, vind ik het ook goed. Eigenlijk verwacht je het ook niet zozeer van deze koning dat hij ook dominant kan zijn. Laat ik het zo zeggen. Nou, welke is het in ieder geval niet? Dat is de koning van de kelken. Die is het niet. Dus B is het niet en valt af. De koning van de munten, die is het ook niet. Dus die valt ook af. Houden we over deze 2. En eigenlijk het gaat om deze, de koning van de staven, waaraan je het niet verwacht. En het gaat om de koning van de zwaarden. Nou, de koning van de zwaarden is ook best wel dominant. Sowieso zijn die zwaarden best wel dominante kaarten. Die reken ik ook goed. En de koning van de staven, die is het in ieder geval. Dus allebei. Dan zijn we hier weer met antwoord 10. En dat is de kaart van de geboorte. Welke kaart is dat? Dat is best wel moeilijk, hè? Ik bedoel, ja, je verwacht dat niet zo snel van de kelken. Ja, nou, welke kaart is het niet? Misschien denk je het is de koningin, maar die is het niet. Dus D valt af. En welke kaart valt nog meer af? De koning van de kelken. Die valt ook af. Dus antwoord C valt af. Dan gaat het nog om antwoord A of antwoord B. Welke kaart valt af? Dat is antwoord B. De schildknaap van de kelken, antwoord A, is goed. Dit was het dan, de gedeeltelijke video. Deel 1 van de tweede reeks van de tarotvragen. En er komt er nog eentje achteraan met ook 10 vragen.
Dus veel succes met de volgende ook weer.